Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand en Ons Huis Reuver. Donderdag 29 november 2012. Even nou veerroer in de middag. Dit is live televisie vanuit het retailpark Ermung. Hartelijk welkom bij Limburg vandaag. Het komende uur een mix van cultuur, amusement en achtergrondinformatie over alles wat ons bezighoudt hier in Limburg. En dat gaan we doen met de volgende gasten. Joyce Pijpers en Chinmay Mulliker zijn net getrouwd in het oog van miljoenen kijkers op de Nederlandse televisie. Ze delen hun ervaringen uit Indië. En dan in de keuken Jeroen Peters uit Maasbree. Hij mocht zich de beste soepmaker van de Benelux noemen. Een echte soupier. Verdelen met Ug zijn geheim voor de beste soep. En dan de muziek. Ben Verdelle toert met zijn combo door Limburg met een nieuwe theaterproductie. Alle details gaan we met Ug delen. En dan Phoebe, hij is voor de derde keer de beste blueszanger van Nederland. Die trots gaan we het met Ug natuurlijk delen. En onderweg naar de studio burgemeester Jos Hessels, die niet meer alles wil delen op de digitale snelweg. Dat allemaal in deze uitzending van Limburg vandaag. Maar wat hebben we precies in de uitzending straks bij In het Nieuws? We gaan het vragen aan collega Maurice van der Linden. Ja, Erik, we gaan het hebben over de nieuwe toerit naar de A73 bij de Roertunnel in Remung. Want die gaat 10 miljoen euro kosten. En dat is een duur grapje voor een eerder gemaakte fout. En Erik, ik ga ervan uit, dit heb je ook wel het nieuws over burgemeester Jos Hessels van Echt Zuster gehoord. Ja, inderdaad. Het is het verhaal dat er toch niet meer iedereen aardig vindt op de digitale snelweg. Ons bleek er nog wel heel aardig te vinden, want we kunnen het zelf toelichten dadelijk in de studio. Kijk eens aan, want het gaat inderdaad over Facebook, waar hij zijn volgers, laat het maar even zo zeggen, de wacht aan het gezag. En Patrick Smeets, daar reageert hier straks aan tafel en daar is het niet zo eens met de burgemeester. En Erik, bist ik ook net zoals veel Limburgers een autoliefhebber? Nee, dat ding moet veel wielen hebben, dat moet kunnen rijden. Ja, kijk eens aan. Nou, dan zult je het zeker niet erg vinden dat de grootste autobeurs van Nederland volgend jaar niet doorgaat. Wie dat precies zit, straks in het nieuws. Straks dus in het nieuws met Maurice van der Linden. Ik heb hem maar weer eens even op mijn beurs gehaald. De chipkaart. Veel Limburgers hebben hem, maar veel Limburgers nog niet. En wie gaat ze dan eigenlijk reizen met bus en trein van bijvoorbeeld Veolia? We gaan het voorleggen aan Ronald Pex. Hij is marketingmanager van Veolia. Veolia, dag Ronald. Ja, laten we eens beginnen. Ik heb hem. Jij ongetwijfeld ook. Ja, 2 zelfs. Maar hoeveel mensen hebben hem ongeveer? Die OV-chipkaart? In Limburg ongeveer 150.000. Betekent dat een heleboel mensen nog niet hebben? Dat klopt, ja. Maar lang niet iedereen reist ook met het openbaar vervoer. We weten dat ongeveer 300.000 mensen dat wel doen. Dus je kunt zeggen, van de reizigers heeft de helft hem wel en de helft hem niet. Ja, het ding is heel erg makkelijk. Pliep, pliep, en je hebt het betaald. Ja. Maar dat ouderwetse kaartje, is dat dan nog wel verkrijgbaar in die bus en in de trein? Ja, sinds november vorig jaar hebben we weer kaartjes in de bus. De treinkaartjes bij NS en bij ons ook, die zijn er nog altijd gebleven. Maar de meeste mensen reizen tegenwoordig met de chipkaart. Ja, waarom hebben jullie het buskaartje en het treinkaartje? Weet niet, want ooit was het de bedoeling dat dit het middel voor de toekomst zou worden. Ja, dat is het ook eigenlijk nog steeds. Maar als blijkt dat onze reizigers het niet zo graag willen, of een groot deel van onze reizigers niet graag wil, dan moet je ze op een andere manier helpen. En daarom hebben we toch dat papier weer teruggebracht. Ja, inmiddels zijn die kaartjes dus weer in de bus. En inmiddels zijn ook die kaartjes weer terug in de trein. Heb ik het dan toch weer over die strippenkaart die ik toch een paar jaar geleden heb weggegooid? Nee. De kerk volgens mij bij jullie. De strippenkaart is echt helemaal voorbij. Als je die nog hebt, kun je ze boven je bed hangen. Maar welke kaartjes zijn dan te krijgen dan nog in die bus en in die trein? In de treinen zijn het nu nog de kaartjes die je uit de NS-automaten haalt. Dat gaat wel verdwijnen, maar wij hebben eigen automaten ook op de station staan. Daar kun je later ook kaartjes uithalen. In de bussen hebben de chauffeurs kaartjes die afhankelijk van waar je wilt reizen en hoe lang je wilt reizen, gewoon een vast bedrag kosten. Oké, ze liggen alweer een jaar in de bus. En op 1 december gaat er toch het een en het ander weer veranderen. Dat klopt, ja. Dat was ook een voorwaarde van de provincie en ook van het reizigersoverleg, die ons adviseren daarover. Om, als we dat herintroduceren, wat we vorig jaar gedaan hebben, om dat toch regelmatig te evalueren. Want het doel blijft dat zoveel mogelijk mensen met die chipkaart gaan reizen. En als er dan
situaties zijn waarbij het veel aantrekkelijker is om een papieren kaartje te nemen dan een chipkaart. Dan stimuleer je de mensen niet om toch op die chipkaart over te stappen. Ja. Nou, we hebben nu geëvalueerd samen met het reizigersoverleg en een aantal wijzigingen voorgesteld, doorgevoerd. En dat gaat overmorgen. Overmorgen, 1 december. Maar je zegt zelf al, soms kan het een goedkoper zijn dan het ander. Dan heb ik natuurlijk de trickvraag. Is die chipkaart dan toch niet goedkoper? Of is het kaartje dan toch goedkoper? Voor de bus kun je zeggen dat in 95% van de gevallen de chipkaart goedkoper is. Mm-hmm. En als je hele speciale reizen maakt, heel lang, als je een dagje gaat toeren, dan is dat dagkaartje wel goedkoper. Ja. Maar over het algemeen, als je goedkoop wilt reizen, moet je chipkaart nemen. Chipkaart pakken. Ik mocht het niet vergelijken met de strippenkaart. Dat ding waar we het niet meer over mogen hebben natuurlijk. Waar het boven mijn bed moet hangen. Maar daar kon ik wel mee in heel Nederland. Die kaartjes die dan bij de Veolia-buschauffeur te krijgen zijn die ook beperkt inzetbaar? Die zijn alleen maar bij ons in Limburg, bij Veolia in Limburg inzetbaar. Mm-hmm. Die zijn ook niet geldig in de NS-treinen. Dus alleen bij ons. Mm-hmm. 1 december, we zeiden het net zelf, gaat weer het een en het ander veranderen. Welke kaartjes zijn dan ook bij die buschauffeur verkrijgbaar? Nou, dat zijn de oude dagkaartjes die we eigenlijk altijd al gehad hebben. Mm-hmm. Een korte periode niet, maar die zijn er alweer heel lang. Daarmee kun je of in Zuid-Limburg of in Noord- en Midden-Limburg onbeperkt reizen. Mm-hmm. Die hebben we in een variant waarbij je in de dalperiode na 9 uur kunt reizen. Maar ook in de spits. We hebben voor in de steden speciale kaartjes. Mm-hmm. Voor alle steden is dat €2,50. En in Parkstad, wat een veel groter gebied is, daar hebben we een speciaal kaartje gemaakt. Daar hadden we tot voor kort ook dat kaartje van €2,50, maar in een heel klein gebied in Parkstad. Dat betekent dat de mensen die centraal in Parkstad woonden, die konden voor €2,50 naar het centrum. Mm-hmm. De mensen die net aan de andere kant van de grens woonden, die moesten €4 betalen. Okay, daar kwam nogal wat weerstand tegen. Mm-hmm. En de chauffeurs kregen dat ook vaak op hun dak. En in overleg met het reizigersoverleg hebben we gezegd, we maken voor heel Parkstad 1 kaartje. Mm-hmm. Kost €3. En dat geldt dus ook voor de mensen die vroeger €4 betaalden. Die gaan nu naar 3. Ja, dat reizigersoverleg, je hebt het een paar keer genoemd. Reizigersoverleg Limburg is voor jullie een belangrijke partner natuurlijk in het geheel. Aanvankelijk was hij toch voorstander van, dat papieren kaartje moet weg. Zijn zij dan ook weer overstag en zeggen van, het is toch een extra service, zo'n kaartje bij de buschauffeur? Ja, eigenlijk wel. Kijk, hun doel en ons doel is ook zoveel mogelijk mensen met de chipkaart te laten reizen. Want als je hem hebt, is dat zo verschrikkelijk makkelijk. Mm-hmm. Maar zij zijn ook heel praktisch. En ze zeggen, als mensen dat niet willen, kun je het ook niet opdringen. Mm-hmm. Ja. En ze hebben liever ook veel mensen in de bus met een papieren kaartje dan minder mensen in de bus met alleen maar een chipkaart. Ja, we hebben het vooral over de bus nu gehad. Een paar keer een uitstapje gemaakt naar de trein. De treinkaartjes zijn op zich nu nog steeds verkrijgbaar. Waar is daar de toekomstplanning voor? NS is nu bezig met een campagne waarin ze aan het aankondigen zijn dat het aantal kaartjes in ieder geval fors teruggaat. Mm-hmm. Dat je beter ook in de trein met de chipkaart moet reizen. Er komt een moment waarop de NS-tarieven niet meer geldig zijn in onze treinen. Simpelweg omdat de regionale tarieven worden door de provincie Limburg vastgesteld. En dat zijn niet de NS-tarieven. Dat gaat niet meer zo lang duren. Dat gaat in de eerste helft van volgend jaar gebeuren. Mm-hmm. En wat betekent dat voor de Veolia-treinreiziger? Moet die dan ook over op de chipkaart? Dat kan nu al, de chipkaart. Maar je kunt ook een kaartje halen uit onze eigen automaat. En dat blijft voorlopig nog zo? En dat blijft zo. Oké. De buschauffeur laat je niet in de kou staan blijkbaar. Ook al heb je niet de bekende OV-chipkaart. Je kunt dus gewoon nog reizen. Ja. Zien we het ooit in de toekomst dan toch gebeuren dat papieren kaartje echt exit is en iedereen anders betaalt? Ja, die vraag kun je op 2 manieren uitleggen. Denk je dat iedereen met de chipkaart gaat reizen? Nee, dat geloof ik niet. Er zullen altijd mensen zijn die dat ding gewoon niet hebben. Gewoon niet willen. Er zijn buitenlanders die hem niet hebben. Maar dat het altijd papier blijft, weet ik ook niet zeker. Misschien wordt het wel de mobiele telefoon. Er worden al proeven mee gedaan. Uiteindelijk willen jullie wel het geld natuurlijk weg bij de buschauffeur? Zoveel mogelijk, ja. Ja. Okay. Dat is het veiligste. Ik zou zeggen, Ronald Ex, bedankt voor deze uitleg. Bedankt voor je toekomst. Naar huis met de bus, neem ik aan? Ja, ik moet opschieten. Hij staat dadelijk klaar voor je bij het Retail Park. Bedankt voor je komst naar de studio. In deze uitzending van Limburg vandaag natuurlijk ook aandacht voor muzikale gasten. Daarvoor gaan we naar Noord-Limburg. Nou, een muzikale gast die op zijn eigen internetsite zegt: ik ga voor de zogenaamde 3 grote G's. De G van gezondheid, de G van geluk en de G van geneten. Nou, het laatste kunt helemaal dik voor elkaar. Hier is Ben Rodelle met zijn combo. Ik woel
dat ik kunstenaar, ja dat ik zanger was. En dig alleen dacht ik bij elk concert. Een mooie melodie en in de schoonste aria's zong ik dan hoe de diepste van mijn hart. En als dan de ovatie kwam, dan klapte ik vuurdig. En al die grote bloemenboesen kreeg ze dan van mij. Maar wetste, ik heb muzikaal het nooit zo wiet geschept. Daarom draai ik dit lied op de pick-up. Ik voel maar dat ik kunstenaar, ja dat ik schilder was. Ik maakte dan van dich een heel goed doel. Een hele tierentente in een wolk van tuilegaas. En meesterwerk waar heel mijn her doet spoor. Dan zood ik op die blonde hoor de mooiste bloemenkrans. En boven dich de zomerzon in zijn gouden glans. Maar jammer is die schilderkunst niet weggelacht voor mij. Daarom knip ik maar een fotootje van dich. Ik voel maar dat ik kunstenaar, ja dat ik dichter was. Ik zoek de schoonste ode op papier. Een mooie woord zo kleurrijk wie de bloemen in mijn vaas. Daar loog ik al mijn leven dan in neer. En ieder vers dat sprook ervan, wie zie dat ik dich kus. En iedere regel zag ik dan, wie leeft als ik mij bis. Maar jammer is die grote gaaf niet weggelacht voor mij. Zo net te schrijven valt mij niet zo licht. Nee, ik schep geen poëzie, want ik zal niet weten wie. Daarom zeg ik maar gewoon, ik houd van dich. Kom op dit ogenblik is er een theatertour gaande. Daar gaan we u straks alles over vertellen. Maar even totaal iets anders. Joyce Piepers uit Baarlo die is groot fan van een bepaald programma. Grenzeloos verliefd. Je kent het wel van die internationale liefdes. En opeens was er de uitnodiging voor een grote boetelandse bruiloft. En Joyce dacht, daar ga ik gebruik van maken. Want ik wil graag met mijn man trouwen in India. Zo gezegd, zo gedaan. Is in die richting, Joyce? Zou je het zo maar zeggen? Ja, we hebben eerst de bruiloft gepland en toen kwam een televisieprogramma om de hoek kijken. En uiteindelijk ben ze voor miljoenen tv-kijkers. Ik heb even bijna een miljoen hebben dus uiteindelijk gezien, ben ze getrouwd. Dus het was een beetje publiekelijk huwelijk in India, hè? Ja, goed. Met de opnames waren er met 4 man cameramensen bij, dus... Dus hebben jullie niet voor de voet gelopen? Nee, helemaal niet. Nee. Dus, ook een hartelijk welkom aan Shinmei, de Doenman. Welkom. Is Engelstalig, want hebben ze het dialect nog niet geleerd, is mij duidelijk, hè? Nee, is nog niet gelukt in al die jaren. Ja, dus, oké, dan is dan toch de vraag, wie hebben ze elkaar leren kennen? Ja, we werkten allebei voor een cruisemaatschappij en zo op hetzelfde schip. En in dezelfde afdeling werkten we, dus raakten ze wel met elkaar aan de proot. En ja, mijn cruiseschip met die collega's is die familie, zijn die vrienden. Dus ja, van goede vriendschap kwam toch wat meer. Ja, maar ik wou net zeggen goede vrienden. Ik heb ergens gelezen in een ander blad in de voorbereiding dat vlammetje, dat was nog niet helemaal in het begin zo duidelijk, hè? Nee, we zochten eigenlijk allebei geen partner op dat moment. En de dingen zouden best gewoon goede vrienden. En ze zijn allebei naar huis gegaan.
En toen kwam eigenlijk het idee van, we missen elkaar toch wel. Toch weer contact gezocht via e-mail en internet. En toen maar eens gedacht van, we kijken wie het geeft. Uiteindelijk ben je gaan trouwen in India. Was dat een grote stap of was het gewoon een druim om het zo te doen? Ja, een druim was het niet. Ik heb niet vroeger gedacht van, god, als ik gewoon trouwen, dan wil ik dat hier in India doen. Natuurlijk, wie we als verloofd hebben, ga je erover nadenken, trouwen we in Nederland voor de wet, trouwen we in India voor de wet. Wat heeft meer karakter of wat heeft meer impact eigenlijk. Want voor Jim en zijn familie is het heel belangrijk dat er getrouwd wordt in een gezin. En zijn zus is nooit getrouwd, dus ja, hoe je dat eigenlijk ook niet vooral voor zijn moeder niet afnemen om te zeggen, nou, we gaan in Nederland trouwen en bekijk het maar, zo te zeggen. Maar, ja, even een man liefde, we moeten even overstappen natuurlijk op het Engels. Jamie, there was a special date for you selected for your marriage. It was a special date. It was selected for you. How does that work? In India, basically in Hindu weddings, it has to be a very auspicious day, as we call it, because the Hindu calendar is different from the Western calendar. Yes, we do follow the Western calendar for our daily routine, but for any festivals or any auspicious occasion, like weddings or naming ceremony of a child or everything like that, we see a very auspicious day, which is very important in a Hindu religion for a wedding. And it depends, that calendar depends upon the positioning of the stars and everything. It's the astrological, basically. Ja, normaal zouden we het vertalen, maar ken ik eigenlijk de vraag voor de Limburgse kijkers ook nog zeggen. Die datum waarop getrouwd zijn in april was niet zomaar gekozen, hè? Nee, we zien de priester die ons trouwen zien we toegegaan en gevraagd wat is voor ons een goede datum aan de stand van de sterren, van onze geboortedatums. Daar wordt eigenlijk dan gekeken wat een goede tijd voor ons te zien dat we veel voorspoed en veel geluk en alles in ons huwelijk zouden hebben. Dus ja, dat is in India nogal belangrijk. Het B-geluif en de astrologie en alles. Dus. Hij is moeite met de datum toen ze hem hoorden, dat de astroloog hij bepaalt dat het Goede Vrijdag dit jaar moest zijn? Nee, de eigenlijke trouwdatum was in maart. 18 maart zien we getrouwd. En dat loog wel ergens een beetje in de range dat we aan het kijken waren dat we zo gaan trouwen. Of het maart zo weer, of april, of mei. Dat ergens in die trant. Ja. Dus we kosten kiezen uit 18 of 19 maart. Ja, we hebben gehad foto's van de huwelijk. It was a big party. And in India, it's not one day. It's not. Definitely not one day. It is a party with. We did the short version. We did the little bit shorter version, but it was still more than 3.5 days to be precise. Even voor de duidelijkheid, de korte versie van het huwelijk was 3,5 dag. Wil ik dan weten wat de lange versie is? Meer dan een week. Pardon? Ja, more than a week. What's that? If you do everything, every ceremony. At least a week, yeah. We did all the important ceremonies, but we kept it a little bit shorter and to the family extent, not many people involved. So it was time-wise a little bit compact than what usually it would be. Nou, dus als we het echt huwelijk zouden doen, is het meer dan een week. Ik heb de short version ervan gedaan. Is dat dan de Hollandse traditie die ze invoert van kom jongens, een beetje nuchter en 1 dag moet het ook? Nee, we hadden allebei eigenlijk geen zin om dagen achter elkaar tradities te doen en ceremonies. En mijn familie is ook overgekomen en mijn familie alleen maar een hele week tradities en ceremonies voor te schotelen. Dat vonden we zelf ook niet zo geweldig. Dus we hebben aan zien elders gevraagd wat wilt gij heel geer dat we doen. Er was bijvoorbeeld een lunch voor dames die hebben gedaan. Dat wil Jim en zijn moeder heel erg geer. Dan hebben we de rituelen gedaan zoals met de henna, het insmeren van de curcuma. Dat zijn wel hele belangrijke rituelen. Die hebben we er dan ingelaten. Maar het zijn een heleboel rituelen voor het bedanken van de goden. En die hebben we dan weggelaten. Ja, ik weet even naar de Rie of we wat beelden kunnen zien van het huwelijksfeest. Een paar foto's die ze hebben metgenomen. Neem ik eens even als kijker met in die traditie in India. Dit is de trouwsari die ik aan heb. Ik moest traditioneel een tint van geel aan. In Maharashtra. In Chinmay zien traditie moet een tint van geel moet ik dan dragen. Dus ik zou iets meer naar het oranje toe. Dat staat bij mijn huidskleur wat beter. Maar goed, daar hebben ze natuurlijk een heel scala aan verschillende kleuren geel in India. Dus, Oké, ik weet niet of er nog meer foto's zijn. Neem maar even er doorheen. Mannen en vrouwen gescheiden kreeg ik bij dit foto een gevoel. Strikt gescheiden? Nee, goed, de nacht voor de bruiloft zien we gescheiden. Maar het is traditioneel in India van tradities van jaren geleden natuurlijk. Dat het
de man en vrouw kennen elkaar niet als ze trouwen. Ze worden gewoon door de elders bij elkaar gekoppeld. En het moment dat we voor het laken staan is jaren geleden natuurlijk het teken of het moment waarop man en vrouw elkaar voor de eerste keer zien. En als ze dan de bloemenslinger bij elkaar omhangt, dan accepteert ze elkaar. How did your family react? This was an international marriage. Yes, they were pretty. Yes, they were. They did some of their, not I shouldn't say homework, but we prepared in a way that even Joyce's family would understand what exactly the ceremonies would be and what do they mean in a Hindu religion or in a Hindu wedding. So we prepared a translation of all those things in English and gave it to them, and so they did do some preparation on so that they can also understand, like Joyce's family can also understand And what also this you ceremony. took care because I don't have a... Ikzelf in die Ja, dan mag je wel een plat doen voor het geheel. Schakels is makkelijk. Ja, het is tweetalig natuurlijk. Wat ze. Maar ja, wie reageerde toen familie dat ze zei, ja, niet gewoon Indiaans huwelijk doen. En wie reageerde ze daar aan de kant dat ze met een Limburgs meisje gingen trouwen? Door Tjumma zien elders ben ik meteen geaccepteerd. Ze waren natuurlijk al een paar jaar samen. Dus het was niet van, hallo, ik ben Joyce en ik ga met een zoon trouwen. Maar ze hebben me eigenlijk vanaf het begin af aan geaccepteerd. En zijn moeder vond eigenlijk geweldig dat ze een andere schoondochter zou krijgen als wat alle haar vrienden en familie eigenlijk aan schoondochters hadden. Ja, dat ze iets anders had. Mijn elders zelf hebben er ook niet echt problemen mee gehad. Ze hebben Tjumma leren kennen een aantal jaar geleden. En toen had ze iets van, dit is goed. Bijna 1 miljoen mensen, almost 1 million people saw the broadcast, hebben de uitzending gezien. Are you now famous people? No, Is het heel beroemd geworden? Nee, mijn elders waren dat ik ken, dat is wie. Pardon? Ja, maar goed, we wonen nu ook in Duitsland. Dus, Want waarom zit je naar Duitsland gegaan? was makkelijker immigratie geweest gezien. Ja, de witte broodsweken zijn achter de rug, maar Ja. we kijken nog geweldig erop terug. Ja, natuurlijk. Ja, ik ben heel erg blij hoe we het allemaal gedaan hebben. En het voordeel van het trouwen in India duurt allemaal zo lang. De best na de broerlof ook wel blij dat het dan weer over is. Want de best zo lang ermee bezig geweest. En hier in Nederland hebben ze 1 dag waar ze heel lang naartoe werkt. En die dag die is over voordat ze er erg in hebben. Dus, Oké, goed. Ik wens u nog een heel geweldige trouwperiode toe. En een prettig verblijf natuurlijk. Fantastisch beleefd in Duitsland. Bedankt voor uw komst naar de studio. We gaan ons opmaken voor de reclame. Maar na de reclame hebben we de beste soep van de hele Benelux. En de beste muzikale gasten. Dus reden genoeg om te blijven kijken naar het tweede gedeelte van Limburg Vandaag. Tot zo. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand en Ons Huis.